Ik had het idee dat het misschien mogelijk was om met 10.000 tot $15.000 zonder zeilervaring een boot in Amerika te kopen en naar de Atlantische Oceaan over te steken. En op een gegeven moment heb ik maar bedacht dat ik dat misschien maar moest gaan doen. Waarom? Ik had weer een uitdaging nodig in mijn leven eigenlijk. En eentje die ik helemaal zelf van A tot Z aan elkaar zou knopen en voor elkaar zou krijgen. En eentje die, waar ik nog nooit van had gehoord dat iemand hem had gedaan, zeg maar. Ja, Nee, want dat is te gek voor woorden. ja dat is meestal omschreven als suicidaal inderdaad, ja. De zeilers die ik tegen ben gekomen, die zeiden opmerkingen van eigenlijk hoor je niet meer te leven. Je moet nu stoppen. Je kan het niet doen. Heb je dit aan boord? Nee. Heb je dat aan boord? Nee. Je kan echt niet verder gaan. Eigenlijk had ik inderdaad wel vaak het gevoel dat ik misschien met een onmogelijke missie bezig was. Ja. En hoe wie je dat? Een gevecht eigenlijk gewoon. Omdat ik helemaal niks van zeilen weet gewoon. Tenminste toen de tijd dan. Maar echt helemaal niks? Nee, echt helemaal niks, nee. Ik dacht, ik kon windsurfen. Ik dacht, nou ja, windsurfen, zeilen, het is ongeveer hetzelfde. En ik vogel wel uit wat het grijze gebied is ertussen, dacht ik. Dus dat is mijn zeilervaring eigenlijk, windsurfervaring, ja. Zo wordt het dus gekookt? Ik doe altijd eigenlijk heel veel dingen zonder ervaring. Gewoon omdat ik geloof in wilskracht. Ik heb altijd het idee dat als je genoeg wilskracht hebt en gewoon de hele tijd maar blijft rammen daartegen, dan kom je uiteindelijk wel uit waar je wilde uitkomen. En dat lukte nu, ja. Maar ik had zonder heel veel hulp van mensen had ik het ook nooit kunnen halen eigenlijk. Ik heb elke keer echt gewoon net genoeg geluk om weer in de volgende fase te komen. Er waren de hele tijd mensen die mij adviseerden precies op de juiste punten. Ik kocht incidenteel precies het juiste boek waardoor we een storm overleefden. Ik heb precies dat ene onderdeel wat kapot ging. Allemaal van dat soort dingen. Gewoon, eigenlijk gewoon een beetje op hoop en geluk, ja. Ik had altijd wel veel plannen en van de 20 plannen gebeurde er 1. Dus in het begin dacht iedereen van, nou ja, hij is gek genoeg om het te doen. En hij zou het misschien ook wel halen, maar ja, dat zal toch wel niet gebeuren. En toen uiteindelijk ging ik naar Canada toe om naar Amerika toe te gaan met een vriend van me en een boot te gaan kopen. En toen op een gegeven moment geloofden mijn ouders eindelijk dat ik het zou gaan doen. En die belden op en die zeiden van, je gaat het volgens mij echt doen. Ik zei, ja, dat ga ik zeker doen, ja. En ze hadden het wel moeilijk mee, ja. En iedereen hier ook, die verklaarde me voor gek gewoon. Maar ja, iedereen zegt ook van, ja, het is Cornelis, het zal wel uiteindelijk weer goed komen op de een of andere manier. Ik weet niet hoe, maar en dat denk ik ook dan, hè. Dus. Maar dit bootje? Ja, hij is wel een beetje klein inderdaad, ja. En het is wel een tweedehandsje, zeker weten. We kwamen in Azoren aan, eilandengroep ter hoogte van Noord-Afrika. En wij waren de kleinste boot daar. De motor was uitgevallen, geen versnellingsbak meer, dus we kwamen ook binnenzeilen. En dat is zo'n zeilerskroeg waar iedereen dan het baadje in kijkt. Dus die waren naar ons aan het kijken, naar haast 2 boten omvergerand, aangeknoopt naar die baad toe. En die lui, jullie zijn zeker wel goede zeilers dat je zo binnenkomt zeilen. Ik zei, nou ja, 4 maanden geleden wist ik nog ineens waar een roer was ongeveer. Maar ja, hij haalt het wel. Ik heb wel uiteindelijk de massa gehad dat ik een goede boot heb uitgekozen. Wie het machtig, of wie het verschrikkelijk, of wie het alles tegelijk? Ja, alles tegelijk. Maar het was vooral een veldslag gewoon. 35 dagen niet douchen, 35 dagen in een emmer naar de wc gaan. 35 dagen met hem op 1 boot. 4 uur slapen maximaal in één sessie, zeg maar. En de hele boot, er zit allemaal lekkage in. Dus de boot was nat, mijn bed was nat, ik was nat, hij was nat. We hadden ook geen foul weather gear noemen ze dat. Dat is zeg maar oliepak volgens mij. Dat hadden we ook niet. We hadden gewoon zo'n goedkoop regenpakje. Dus als er golf binnensloeg, dan waren we helemaal zeiknat. En de hele tijd het gevoel dat er wat kapot ging. Hè? Omdat er ging de hele tijd wat kapot. Van wat nou als het roer afbreekt of zo. Wat nou als het zeil op midden scheurt. Dat constante gevoel van druk. Van wat nou? Wat gaat er nu gebeuren? Halen we het? Cornelis op benauwde momenten met toch staan. Vooral aan familie en vrienden. Als je daar alleen zit met iemand anders dan en het duurt 35 dagen, dan ga je een beetje nadenken over wat nou echt belangrijk is. En bij familie en vrienden zijn met ze niet voor lief nemen eigenlijk was wel heel belangrijk voor mij, werd wel heel belangrijk voor mij. Tijdens die zeiltocht is mijn tante in Canada ook overleden. Ik was 2 dagen aan het zeilen
ik was daar een beetje aan het nadenken over haar. En toen kreeg ik een mail van mijn neef en die zei dat ze dus overleden was. En toen dacht ik ook van ja, ik moet wel een beetje uitkijken dat ik niet al te hard door het leven ga racen. En dat mensen dan hier en daar om me wegvallen terwijl ik niet de tijd met ze heb kunnen doorbrengen die ik met ze door zou willen brengen. Echt doorbrengen ook. Niet dat je met je hoofd ergens anders zit, zeg maar. Dat was wel iets, dat is eigenlijk wel de grootste les volgens mij. Ja. Zorgen dat dat belangrijker is in het leven dan wat dan ook. Ja.